vrijheid. Ja? Dat is een beetje vergelijkbaar, denk ik. Mijn buurman van mij die gaat op de motorweg, maar ik vind dit soort dingen leuk. Mooi Ford, mijn auto. Ik zag, u bent druk bezig met de boot voorbereiden. Ik ben bezig om de boot voor te bereiden. Zullen we er even heen lopen? Loop maar even mee. En dit is de boot. Ja, dit is mijn bootje. Dit is een campkieler. Die valt droog op het water. Die krijgt mooi recht staan. Dat is een speciaal een beetje voor dit gebied. Enkel bootje. Ik zag, u was druk bezig. Wat was u allemaal aan het doen? Nou, ik wil nog even wat schilderen. Ik heb een achterstand vanwege kwalen, vanwege ziektes. Dus dat heeft een beetje wel een achterstand. Dus ik moet het bijhouden. Vorig jaar had ik al in Burgum liggen. En nu ligt hij hier weer op Lauwersoog. Kunnen we er even op? Ja, je mag wel even op. Dus nou, als je erop kan komen. Jawel. Ja? Ga er maar op. En als ik erin val, dan hebben we ook een mooi beeld natuurlijk. Hè? Kussentjes en hele zo, maar dat is nog thuis. Dus dat is nog niet, zover is het nog niet. Dus nee, hij is goed onderhouden verder. Dat is een goede boot. U heeft veel met boten? Ja, ik heb veel meer boten. Ik heb 200-300 boten opgeknapt in mijn leven. Dus ja, inderdaad. Een echte bootfreak. Ik ben een echte bootfreak. Ja. Iedereen heeft mijn hobby's en dit is mijn bezigheid. Wel eens ten koste van mijn vrouw hoor, wel eens ten koste van thuis. Want er moet thuis ook wel wat gebeuren natuurlijk. Maar ja. Het is overal gelijk. Nee, dat mag bij mij aan. Oh, heel veel plezier en ja, nog maar even opknappen zou ik zeggen. Ja, ik ga lekker bezig. Ik ga lekker door. Ja.